Amber van Doorn en Thomas Visser van het korfbaljeugdteam Havik stappen oer naar DOS 46 uit Drenthe. Ze kennen aan korfbalje in de Korfbal League, het hoogste niveau in Nederland. En Amber weet waarom. Ze hadden natuurlijk wel beelden van u zien, wedstrijden van u zien. Ze zien wat we dan kennen in het veld en ik denk dat ze dat wel onspruit. Ik denk dat ik talent in u zien natuurlijk en dat er potentie in zit. Beide spelers gaan altijd spelen bij Havik. Een vertrouwde omjouwing, maar nu is het tijd voor een nieuwe stap met een heel nieuw team. Toch is het nog wel even wennen, want de trainingen binnen oors en ze moet ze ook haar plak in het team nog vinden. Nou, dat was wennen. Het is een tijd geleden dat ik getraind heb bij mijn eigen team. Het niveau is daar ook een stuk hoger en we trainen daar 2 uur in plaats van 1,5, wat we normaal deden. Dus ik had de dag daarna wel spierpijn. Zwier, met die spierpijn aan. Natuurlijk een heel niveauverschil. Dat bloot even wennen, maar dat komt snel genoeg. Nou, ik was bij mijn eigen team altijd wel een aanvallende speler, maar ook wel in de rebound was ik te vinden en het spel verdelen. Maar het is nu een beetje zoekende eerst hoe ik dat ga ondervinden in het nieuwe team. Ik ben natuurlijk altijd, moest ik het vol van de INC en HB, de haventjes. Maar ik denk dat ik daar nou ik meer vanuit orenposities moet kunnen scoren. Dus vanuit de steun, oren ik moet litten kunnen scoren. De succesvolle seizoenen bij Havik gaan een belangrijke rol spelen in deze vervolgstap voor beide korfballers. Ik heb met Havik goede trainingen gehad, goede trainers en ik heb kunnen spelen tegen goede spelers natuurlijk, wat hartstikke belangrijk is. Dus ik denk zonder Havik dat dit ook niet was gelukt. Voor Amber en Thomas is dit een mooie nieuwe stap in haar korfbalcarrière en kunnen ze weer spelen. Maar voor de teamleden is dat oors. Er zijn al een aantal die hebben al een keuze gemaakt voor volgend seizoen om bij andere verenigingen te gaan korfballen. Maar die sluiten zoals normaal gewoon aan na het seizoen. Dus na de zomervakantie sluiten ze aan. Voor ons is nu deze gelegenheid wel een beetje bijzonder natuurlijk dat we gelijk aansluiten. Maar ja, het is sowieso een bijzondere tijd, dus het kan nu allemaal. Oer haar toekomst bij DOS 46 binnen beide spelers helder. Ik wil me eerst zelf zo vol mogelijk ontwikkelen in het tweede en dan snel naar het eerste taal en daarin speel je. Ik start nu in het tweede, maar ik hoop wel snel in het eerste kunnen spelen. Hangt van mijn ontwikkeling af natuurlijk. Dus eerst is mijn bedoeling gewoon om me goed te ontwikkelen. En gewoon beter te worden als korfballer in alle vlakken. En dan hoop ik zo snel mogelijk in het eerste te kunnen spelen.